Gemeenteraad van donderdag 27 maart. Er zijn geen verontschuldigingen. We starten met de agenda van de gemeenteraad, gevolgd door de OCME-raad. En daarna is er tijd voor Varia. We starten met de gemeenteraad. Punt 172. Goedkeuren notulen vorige vergadering. Zijn daar vragen of opmerkingen over? Meneer Van Isakker. Ik had de vorige keer gevraagd hoe het zat met het minimumtemperatuur in het stationsgebouw. Dan had de burgemeester gezegd om navraag te doen. Maar ik zie dat die instructies om de minimumtemperatuur van het stationsgebouw terug te brengen tot 12 graden Celsius er nog altijd aan de thermostaat hangen. Dus toen wij daar fractie aan, heb ik dat naar 12 graden gedaan. Ik denk dat de volgende misschien niet zo content gaan zijn dat dat fris is, maar... Allee. Dat was nogthans doorgegeven aan de dienst. Want nog een keer kijken. Zijn er anders nog vragen, opmerkingen? Dan kunnen we overgaan tot de stemming. Stem niet. Dit punt is unaniem goedgekeurd. Punt 29. Goedkeuren van de dagorde, aanstellen van de vertegenwoordigers en vaststellen van hun mandaat voor de bijzondere algemene vergadering van de intercommunale C4-CVBA op 13 juni 2024. Dit punt wordt toegelicht door Schepen Gwendolyn van der Meers. Ja, Dank u wel, voorzitter. In de zitting van de gemeenteraad van 28 februari 2019 werd de heer Francesco van der Uurt aangeduid als effectief volmachthouder en mevrouw Evelien Druwel als plaatsvervangend volmachthouder om deel te nemen aan deze buitengewone bijzondere en gewone algemene vergaderingen van de CVBA Zeevier. Op 13 juni is dus de volgende algemene vergadering met als agenda het verslag van de Raad van Bestuur over boekjaar 2023. Verslag van de commissaris-revisor over de jaarrekening 2023, goedkeuring van de jaarrekening 2023 en kwijting aan de bestuurders statutaire benoemingen. Vraag jullie goedkeuring voor deze agenda. Zijn hierover vragen of opmerkingen? Dan kunnen we overgaan tot de stemming. Dit punt is unaniem goedgekeurd. Punt 35. Goedkeuren van de samenwerkingsovereenkomst met het regionaal landschap West-Vlaamse Hart, WZW. Dit punt wordt toegelicht door Schepen Chris Verhagen. Dank u wel, voorzitter. Dus in het verleden was de gemeente lid van het stadslandschap, het West-Vlaamse Hart. En sinds 2003 is dat omgezet naar de regionale landschappen, het West-Vlaamse Hart, een VZW. Daarom moet de overeenkomst, de samenwerkingovereenkomst van het stadslandschap hetzelfde gebleven of dat de huidige overeenkomst met de VZW regionale landschappen, maar moet wel nog goedgekeurd worden in de gemeenteraad. Dus eigenlijk zowel inhoudelijk als financieel verandert er niets, maar moet toch alsnog goedgekeurd worden. Dus graag de goedkeuring daarvoor. Zijn hierover vragen of opmerkingen, meneer Willaert? Ja, dank u, voorzitter. Onze fractie wil eigenlijk eens onderstrepen dat dat een goede samenwerkingsovereenkomst is tussen en de provincie en de 17 gemeenten. Maar ook het middenveld is erin betrokken, wat ook belangrijk is. Plus ook de thema's waarom men werkt, landschap, agro en recreatie, zijn belangrijke items. En we gaan dit zeker goedkeuren. Ja, ja. Het is wel een verbetering voor de natuur- en milieu-educatie. Vroeger moesten ze bijvoorbeeld naar een natuurdomein gaan, omdat er een hits was om alle soorten toestanden te determineren van planten of insecten. En nu is er komen ze naar de gemeente zelf. Dus vroeger moest de school een bus leggen om zich te verplaatsen naar een ander natuurgebied. En nu komen ze van de regionale landschappen naar staden zelf, met al het didactisch materiaal mee. Dat is al een hele besparing voor de scholen. En ook is het goed voor de leerlingen als ze de eigen omgeving of de eigen natuur leren kennen. En dat is inderdaad het enige die veranderd is, maar dan een positieve verandering. Ja. Dat is juist. Dat is één puntje van de werking. Ik vind dat het veld waarover men werkt heel uitgebreid is en dat is belangrijk.
Oké. Anders nog vragen of opmerkingen? Dan kunnen we stemmen. Dit punt is unaniem goedgekeurd. Goedkeuren offertes verleden, openbare verlichting, jaaractieplan 2024. Dit punt wordt toegelicht door schepen Geert Moerkerke. Dank u wel, voorzitter. U weet dat we de verleding verder willen zetten. En tegen 2028 100% verled zouden moeten zijn. En we hebben dit jaar terug een verleding van wijk Zuidwijk en Oost-Nieuwkerke, provinciebaan, stuk Iperstraat en Rekenstraat. Voor een totaalprijs BTW in begrip van 154.000 euro, 116,69 euro. En dit wordt uitgevoerd door Fluvius, hopelijk in dit jaar. Zijn daar vragen over? Meneer Vrouwen. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik zie, de provinciebaan zit er ook in, maar over welk stuk gaat dat eigenlijk? Want de provinciebaan, dat is toch over, gaat toch over wegen en verkeer Vlaanderen, provinciebaan, normaal? Dat valt onder wegen en verkeer Vlaanderen toch, dat niet onder de gemeente? De rechten zijn eigendom van de clubjes en van de gemeente. Normaal gezien, AWV-wegen worden verlicht door hen zelf, maar ik weet niet, vroeger moet dat waarschijnlijk geen provinciebaan, of een provinciebaan is overgaan aan een gemeente, of naar de ding, en ik denk dat daardoor is dat wij dat moeten verleggen. Maar ik zou eigenlijk echt moeten vragen of dat ik het weet hoe dat, dat komt. Eigenlijk, dat is de enige AWV, NIN 36 wordt verlicht door de AWV-wegen, maar indien is het een provincie, zogezegd vroeger provincieweg, en ik is toch opgenomen als een inweg, maar ik weet niet hoe dat komt dat we daar moeten de verleiding doen. Je mag dat over de Hans dat stuk doen, van West-Roosbeek tot de Sleijal. Ja. En het onderhoud doen ze toch zelf de lichten, Hans is? Het onderhoud gebeurt door Fluvius, hè. Hou je af door. Wij moeten er niet aankomen aan het onderhoud, zij vervangen de lichten. Maar natuurlijk kan ik je vragen dat dat komt dat dat niet... Ofwel zijn de... Zijn we eigenaar van de paal en van Hans de elektriciteitsvoorziening langs de provinciebaan, van vroeger nog geweest misschien, en dat we dat bemoeid over nemen. Oké. Maar we gaan geen hang, maar dat we niet moeten. Ja, als AWV ze hangt, dan gaan we ze uit hang van AWV. Meneer Wellaert. Het zou wel interessant zijn om te weten... En om te weten wat dat maakt dat de ene weg wel ten onze last en ten onze kosten is en een andere weg niet. Want het zijn beide AWV. Ja. Oké, maar we gaan dan overgaan. Hoe dat komt en mogen jullie een antwoord bezorgen. Kunnen we dan overgaan naar de stemming? Ja, dit punt is unaniem goedgekeurd. Punt 210, goedkeuren protocol bestuurlijke handhaving, criminaliteit en onveiligheid. Dit punt wordt toegelicht door de burgemeester. Ja, dank u. Het protocol dat hier voor ligt is in het kader van de handhaving van criminaliteit en veiligheid, onveiligheid ook. Het is een kader die ervoor zorgt dat we, als we informatie hebben, dat we dat ook bij de juiste instanties kunnen, of met de juiste instanties kunnen delen. Het is een protocolakkoord met zowel de politiezone als het Openbaar Ministerie, het parket ook, waardoor dat we op een goede manier handhaving kunnen doen ook. Dus vandaar ligt dit ook voor. In alle gemeenten van de politiezone. Er wordt ook een SPOC, Single Person of Contact, aangeduid. En dat is onze algemeen directeur die daarvoor aangeduid wordt. Het staat hier ook zo omschreven. En dus het is eigenlijk in het kader van een goede handhaving dat deze afspraken gemaakt worden. Ik weet niet of daar nog vragen over zijn. Meneer Van Isakker. Ja, dus het protocol dat hier voor ligt, dat is heel erg van u, bepaalt hoe informatie in functie van bestuurlijke of strafrechtelijke handhaving binnen een juridisch kader kan uitgewisseld worden, met het oog op de goede handhaving van de openbare orde, het voorkomen van het plegen van misdrijven en meer in het algemeen de integrale en geïntegreerde aanpak van criminaliteit en onveiligheid, zoals het in de aanleiding staat. Ik vermoed dat dit ook gaat over informatie die bekomen wordt vanuit camerabewaking. Ik ga toelichten waarom ik dat vraag. Want in dit kader kreeg onze fractie via beweging.net de vraag van studenten uit het eerste jaar bachelor maatschappelijke veiligheid van Hogeschool Vives in Kortrijk hoe het zit met het gemeentelijk camerabeleid.
Een studierichting spitst zich namelijk toe op de hulpmiddelen die bijdragen tot de veiligheid en leefbaarheid van de samenleving. Zij werken een project uit omtrent zin of onzin van cameratoezicht in de publieke ruimte. Centraal in hun project staat de vraag hoe burgers kunnen gesensibiliseerd worden rond het gebruik van camera's in de publieke ruimte. Voor hun werk nemen de studenten geen standpunt in voor of tegen camera's. Ze zijn ervan overtuigd dat camera's een goed hulpmiddel kunnen zijn bij een onderzoek naar en of het vaststellen van een misdrijf. Anderzijds is het gebruik van camera's enkel een technisch hulpmiddel dat niet noodzakelijk leidt tot oplossingen. Daarom vragen zij om het aanbrengen van camera's wel doordacht te doen. Ze wijzen er ook op dat er over een afstand van een paar kilometer, die door hen uitgewerkt werd als camerasafari, maar liefst 60 camera's konden geteld worden, waarvan het grootste deel particuliere camera's. Daarvan blijken een heel deel niet in orde met de wetgeving. Vandaar dat wij als CD&V-fractie volgende vragen doorgespeeld krijgen, die aanleiding zouden kunnen zijn tot een uitgewerkt camerabeleid in de gemeente. Nu, ze hebben 7 vragen geformuleerd. Ik verwacht niet dat u zomaar zal kunnen antwoorden daarop. Ik ga de tekst doorsturen, dus die vragen zijn bijvoorbeeld: hoe ziet het camerabeleid van Stalen er op vandaag uit in zaken de bescherming van de privacy van de burger? Heeft de gemeente plannen om een netwerk van camera's in te stellen of blijft het bij mobiele camera's die specifiek worden ingezet? Hebben de publieke camera's in Stalen eerder een preventief of een recreatief doeleinde? Worden de camera's actief gemonitord? Hoe wordt de effectiviteit gemeten van de camera's in verband met criminaliteitspreventie en openbare veiligheid? Hoe is het gebruik van camera's afgestemd op het lokaal beleid van Stalen? Is er een bredere set van preventieve maatregelen aanwezig of wordt er enkel gebruik gemaakt van camera's? Nu, alleen een vraag die ik daarbij stel is eigenlijk, ja, dat zal waarschijnlijk niet gemeentelijk geregeld zijn. Ik vermoed dat via de politiezone ook... Maar natuurlijk, ja, ik snap de vragen die zij stellen in het kader van hun onderzoek. Ze mogen dat ook altijd stellen aan de gemeente hier. Dat is zeker geen probleem, gaan we daar ook een duidelijk antwoord op geven. Maar hier, in het kader van het protocol dat hier nu op de agenda voor ligt, gaat het vooral over afspraken, over uitwisselen. Het gaat niet over een cameranetwerk, maar het gaat over... Een onderdeeltje daarvan is over uitwisseling van informatie. Het gaat ook bijvoorbeeld over als wij bepaalde gassancties hebben moeten geven, frequent of zo, dat kan daar ook onder vallen. Als wij bepaalde signalen opvangen rond verdachte gedraging, rond terreur of dergelijke, dat wij daar ook de juiste personen gaan aanspreken binnen het parket om daar een juiste opvolging over te geven. De camera en de informatie die we daaruit halen, is maar een klein aspect. Ik denk dat uw vraag van de studenten niet zozeer met betrekking tot het protocolakkoord is. We kunnen daar zeker die vragen op antwoorden. Want ons cameranetwerk hier in Staden is vooral gemeentelijk, op vaste gebouwen. Op vandaag nog niet langs met mobiele camera plaatsen, behalve die van de Mirom. Maar het is ook de bedoeling dat we ook nog een stuk mobiele camera's dit jaar uitrollen op het grondgebied van Staden. Maar nu zijn het vooral vaste camera's die in eigendom zijn van de gemeente, die ook bekeken worden door de gemeente. Inderdaad, is daar ook zo volgens dit protocol afspraken dat wij dus informatie die wij verzamelen kunnen dan doorgeven aan het parket ter verdere opvolging, zoals dat we ook gedaan hebben met inbraken in het voetbal en zo. Dus dan aan het parket om verdere opvolging te geven. Maar ik wil gerust, als u mij een keer een mailtje doorstuurt, wil ik daar gerust op antwoorden. Nee, ik had de vraag eerst natuurlijk voor de VARIA, maar omdat het hier gaat over protocol en uitwisseling van informatie, dacht ik dat via camera's dat misschien wel interessant was om de vraag hier aan te haken. Ja, half en half. Ik ga je mijn evangelie doorsturen, dat tegen Paasen bij u is. Ja. Stuur het door en dan gaan we daar ook een antwoord op geven. Ze verwachten ook wel een antwoord, die mensen. Ja, maar goed, ja, ze mogen die ook altijd aan mij sturen of aan de gemeente, dan gaan ze daar zeker ook een antwoord op krijgen. Maar goed, hier gaat het vooral over afspraken tussen enerzijds politie, gemeente en het parket, om daar de juiste informatie te delen en ook een goede handhaving te kunnen houden. Ja. Anders geen vragen meer? Dan kunnen we overgaan tot de stemming. Dit punt is unaniem goedgekeurd. Dan zijn er inderdaad een aantal burgemeestersbesluiten. Het kennisnemen van de beslissing van de burgemeester van 21 februari 2024 betreffende het goedkeuren van het besluit van de burgemeester op basis van artikel 135 van de nieuwe gemeentewet.
Dan ook punt 22. Kennis nemen van de beslissing van de burgemeester van 22 februari 2024 betreffende het goedkeuren tot het nemen van de nodige maatregelen in het kader van de huidige storm Louis. Of Louis. En dan punt 23. Kennis nemen van de beslissing van de burgemeester van 7 maart 2024 betreffende het goedkeuren van het besluit van de burgemeester op basis van artikel 133 en 135 van de nieuwe gemeentewet. Burgemeester. Ja, kort nog duiding. Het eerste burgemeestersbesluit is genomen in het kader van brandveiligheid. Het stapelen van houten paletten en dergelijke in een woonomgeving waar geen verhuiding voor was, heb ik besluit genomen tot ontruiming van die woning, die loods en dergelijke, in het kader van brandveiligheid. Het tweede was dus de storm en de ook plots te waaien, maar niet zo hard als toen. De storm Louis hebben we dan de parken en de openbare domeinen gesloten. En het derde is het in beslag nemen van een hond die in de directe omgeving een gevaar was en een aanleiding was voor daar een besluit over te nemen. Zijn hierover vragen? Dan gaan we over naar punt 24. Goedkeuren van een aanvullend verkeersreglement voor de gewestweg Diksmuidenstraat. Een aanpassing. Dit punt wordt toegelicht door schepenheer Moerkerke. Dank u wel, voorzitter. Het is namelijk het volgende. Mensen die een handicap hebben, kunnen nu, indien ze geen garage hebben, een parking aanvragen voor hun deur. Indien er geen is, op 250 meter van hun deur, om dit te gebruiken. Maar het is wel geen privéparking. Als er een andere iemand met een handicaptekaart staat, dan zijn ze ze kwijt. Gaan. Ze moeten ergens parkeren. Graag de goedkeuring daarvoor. En ik zie dat er enkele borden worden aangepast. Ook nog in de Diksmuidenstraat, maar er staat waarschijnlijk een fout in. Ik zie dat een fout kruispunt met de Leopolda aan. Dat mag waarschijnlijk de Charles Ampestraat zijn. Dus. Ja, Mark zat hier. Leopolda, maar ja. Hij is nog bezig met de camera's. Dat is de Charlampenstraat in de plaats van Leopoldaan. Ze denken waarschijnlijk dat de Leopoldaan begint. Aan de ene kant van de weekend dachten dat per se is, maar het is de Charlampenstraat. Dus de Charlampenstraat, ik denk dat tweemaal de Charlampenstraat moest zijn. Dat is een kruispunt Hoge Schuurstraat. Dan de Lucasstraat aan het huis nummer 18. Ja, ik ga dat moeten doen wijzigen. En ook in de denk, in de tekst. Zijn daar anders vragen rond, mevrouw Van Bulke? Ja, het is het wel. Nee, het huis nummer 67 is het vroegere huis daarover, het eerste. Zijn er nog vragen? Kunnen we overgaan tot de stemming? Dit punt is unaniem goedgekeurd. Punt 20, goedkeuren van de aanstelling van gewestelijke vaststellers HAS. Dit punt wordt toegelegd door schepen Chris Verhagen. Dank u wel, voorzitter. Dus sinds 2022 krijgen we van OVAM ondersteuning voor gasvaststellers voor het zwerfvuil. Die mensen zijn aangeworven op naam. Zijn dus vast aangesteld door een naam. Dus dat kan soms problemen geven als er een personeelswissel is. Dan moet over de 300 gemeenten moet dat terug voor de gemeenteraad komen. Dus hebben ze die wet veranderd en dan kunnen ze nu die gasvaststellers aanstellen, maar niet meer op naam. Dus dat moet ook terug goedgekeurd worden. Dus graag de goedkeuring daarvoor. Zijn hierover vragen? Nee? Dan kunnen we terug overgaan tot stemming. Louise is alweer. Dit punt is ook unaniem goedgekeurd. Punt 37. Goedkeuren lastvoorwaarden en hunningswijze. Renovatiestookplaats Sporthal Staden. Dit punt wordt toegelicht door de burgemeester. Ja, dus een dringende vervanging. Of toch een vervanging die zeer welkom zal zijn. Dus de stookplaats wordt vernieuwd. We gaan daar ook een stukje milieuvriendelijker gaan werken.
Dus dat zal ook naar verbruik ook veel efficiënter zijn dan dat op vandaag met die oude installatie gebeurt. Het geeft ook de mogelijkheid om de koppen in de douches extra te bedienen en dat we eigenlijk van 3 douchekoppen naar 5 douchekoppen kunnen gaan met deze nieuwe installatie volgens bestek, hebben ze mij verteld. Dus waardoor dat we meer capaciteit zullen hebben, hoera, om te douchen op hetzelfde moment. Dus blijkbaar is dat ook gelinkt aan die installatie. Dus het is voor een bedrag van 110.000 euro exclusief BTW. Er is een onderhandelingsprocedure zonder voorafgaande bekendmaking. En dus het bestek is in het college van burgemeester en schepen ook aan het studiebureau Certus toegekend. En het bestek ligt hiervoor. Dus ik weet niet of er daar nog vragen over zijn, effectief. Geen vragen of opmerkingen? Dan kunnen we overgaan tot de stemming. Dit punt is unaniem goedgekeurd. Punt 40. Goedkeuren vaststelling rooirijplan voor de verkaveling gelegen langs de Iperstraat 146-148. Dit punt zal toegelicht worden door de burgemeester en hij zal ook meteen de uitleg geven voor de 3 volgende punten, maar we gaan ze apart stemmen. Burgemeester. Ja, kort in die zin dus dat inderdaad de rooilijnen hier worden vastgesteld op het voorliggende adres, Iperstraat 146-148, zijn er 2 eigenaars van de percelen, het voorliggende perceel en het achterliggende perceel. Het zijn 2 verschillende eigenaars die daar een ontwikkeling zullen gaan doen. En om het achterste perceel ook toegang te geven, is het belangrijk dat in eerste volgorde het voorste perceel de openbare wegen is aanlegd en dan ook kosteloos overdraagt aan de gemeente, zoals dat ook het geval is in alle verkavelingen. En dat dan ook de toegang kan geboden worden aan het achterste perceel om daar te ontsluiten. Dus in deze punten ligt zowel rooilijn als dan de verkaveling van de uitvoeringsdossier van de openbare weg voor die verkaveling voor. Dus ik weet niet of daar vragen rond zijn. Mevrouw Van den Bulke. Ja, van de vragen. Wilt u uw micro aanleggen, mevrouw Van den Bulke? Ja, in verband met het achterste perceel, dus de tennisplein van vroeger. Ik wist niet dat dat bouwgrond was, of is dat lang bouwgrond? Of, ik dacht altijd dat, dat dat voor meer recreatie of landbouw was daar rond. Maar, dat is bouwgrond en dat is al heel lang bouwgrond ingekleurd. Dus dat is daar bouwgrond. Anders zou dat hier ook niet voor liggen. Ja, ik heb vrij. Anders nog vragen? Kunnen we dan eerst stemmen? Nee, meneer Wendt? Ter mijn bedenking, het heeft nog dan heel lang geduurd vooraleer dat die zitten vooruitgang gemaakt heeft of een ontplooiing gekend heeft. Natuurlijk, ja. De eigenaar zelf heeft ook nog niet zodanig lang dat te koop gesteld. Hè. Ik denk dat 2 jaar terug pas te koop is gekomen, dus uiteindelijk is dat dan verkocht geweest, het voorste gedeelte en het achterste gedeelte. Er zat daar blijkbaar een erfdienstbaarheid op. Er waren 2 verschillende eigenaars. Dus ja, de eigenaar heeft dat ook nu nog maar pas recentelijk te koop gesteld. Dus ja, dan zijn daar mensen mee aan de slag gegaan om plannen te maken. Dus zijn we nu op dat moment. Ja. Komt er ook openbare verlichting op dat stukje weg? Hoe lang is die weg ongeveer? Ik denk dat dat hier ook in staat. Ja, ik heb het niet gevonden. Ja, het is een kort stukje openbare wegen is. Een kort stukje, ik weet nu niet van buiten hoeveel dat het exact is, maar er komt daar ook openbare verlichting. Ook, ja. Anders dat wordt ook kosteloos overdragen aan de gemeente. Geen vragen meer. Dan kunnen we punt 40 eerst stemmen. Dit punt is unaniem goedgekeurd. Dan punt 39. Goedkeuren vaststelling rooilijplan voor de verkaveling gelegen langs de Iperstraat 146-148 voor de achterliggende percelen. Dan kunnen we terug overgaan tot stemming. Ook unaniem goedgekeurd. Punt 38. Goedkeuren ontwerp en uitvoeringsdossier openbare weg voor een verkaveling gelegen ter hoogte van Iperstraat 146-148.
ook stemmen. Is ook unaniem goedgekeurd. Punt 41. Goedkeuren ontwerp uitvoeringsdossier openbare weg voor een verkaveling gelegen ter hoogte van Iperstraat 146-148 voor de achterliggende percelen. Ook unaniem goedgekeurd. Punt 18. Goedkeuren toewijzingsreglement woonmaatschappij Thuiswest. Dit punt wordt toegelicht door schepen Jury de Pre, evenals de uitleg al voor het volgende punt, die dan een kennisname is. Meneer de Pre. Dank u wel, voorzitter. Het betreft hier inderdaad de goedkeuring van het toewijzingsreglement. Die is opgemaakt door een toewijsraad, waarvan u de vertegenwoordigers inderdaad in de documenten kon terugvinden. En daarnaast ook een kennisname van het huishoudelijk reglement. Zoals u weet, werd er een woonmaatschappij opgericht en werd er vanuit de hogere overheid eigenlijk bepaald dat er slechts één wachtlijst mag zijn en daarnaast ook eigenlijk één toewijsreglement. De wachtlijst is vervat in het befaamde CIR, dus het Centraal Inschrijvingsregister. En dat is eigenlijk al opgestart, nu vanaf 18 maart eigenlijk is dat operationeel geworden. Nu wordt dus gevraagd eigenlijk in het vervolgstadium om ook het toewijsreglement goed te keuren. En het betreft hier eigenlijk twee punten die eigenlijk zo bepaald zijn vanuit de regelgeving. Namelijk moeten wij een beslissing nemen omtrent de woonbinding en de doelgroepen die opgenomen zijn in de lokale toewijzingsreglementen. Vanuit de hogere overheid werd er voorgesteld om een 5-10 regeling op te leggen eigenlijk. En het is de bedoeling vanuit Thuiswest dat er geen verstrenging daarop zal gemaakt worden. Dat betekent eigenlijk dat een kandidaat huurder eigenlijk 5 jaar onafgebroken in de gemeente moet wonen om voorrang te kunnen krijgen. Doch er wordt wel een uitbreiding voorzien. Dat betekent eigenlijk volgens een cascadesysteem. Dat is eigenlijk als er geen kandidaat huurder is die aan de voorrangsregel voldoet binnen de gemeente, dat die uitgebreid wordt binnen het volledige werkingsgebied. Dus in eerste instantie komt het daarop neer dat ze kijken eerst naar de kandidaten die binnen de, of in de gemeente, waarvoor dat hier ingeschreven is eigenlijk, als die voldoet aan de lokale woonbinding, voldoet die niet, dan wordt er gekeken eigenlijk in de ruimere regio, dus binnen het werkingsgebied van de 14 gemeenten. En dan eigenlijk wordt hier, dat wordt eigenlijk vervolgens een volgens de chronologie verder gaan voor de toekenning van deze woningen. Daarnaast moeten wij ook nog kijken of beslissen over de toewijsreglementen voor de doelgroepen in pijler 3. Daarvoor wordt gekozen eigenlijk om de bestaande die toewijsreglementen die op vandaag heel goed werken, toe te passen en dat volgend jaar een evaluatie te geven eigenlijk en dan eventueel aanpassing te doen om verder in te zetten in bepaalde doelgroepen die binnen het nieuwe toewijssysteem minder bedeeld worden. Daarnaast hebben we dan ook het huishoudelijk reglement, die ook werd opgesteld door de toewijsraad. En dit heeft betrekking tot de werking van deze toewijsraad, de samenstelling ervan en de manier waarop er beslissingen kunnen genomen worden. En daarnaast is er ook de operationele werking met betrekking tot de toewijzingen. Hoe verloopt de aanmelding van een kandidatuur, als ook hoe dit verder kan gecoördineerd worden. Jullie hebben op 1 maart een link toegestuurd gekregen, waarbij deze agendapunten eigenlijk in een webinar deskundig uitgelegd werden. En daarnaast was er dan nog een mogelijkheid om op 7 maart eigenlijk binnen een teamsoverleg eventuele vragen te stellen hieromtrent over deze reglementen die voorliggen. En ik hoop dan ook dat deze tools die aangereikt zijn voor jullie ook wel duidelijkheid gebracht hebben over toch wel een technische materie. Nu, wat is vervolgens? Als jullie dit mede goed kunnen keuren, dan binnen de verschillende gemeenten, dat is gepland in maart, dan is het de bedoeling dat dat terug naar de minister gaat, dat daar eigenlijk ook een positief advies wordt gegeven. En dan is het de bedoeling om effectief in werking te treden vanaf 1 mei 2024. Bij deze dan ook graag de goedkeuring van de Raad voor dit punt. Mevrouw Van Wellegem. Ik had op verkeerde knokken. Wel, dat webinar is inderdaad doorgegaan, maar dat was op dezelfde avond als de politieraad. Mm-hmm. Dus ik was een kwartiertje of 20 minuten later ingelogd en bleek dat het eigenlijk al gedaan was of halflinks gedaan. Dus ze zaten al in de vragenronde. En toen werd er ook gezegd dat het
dat het opgenomen werd en dat ons dat bezorgd zou worden, maar ik heb dat precies nog niet ontvangen. En... Nee, er is een webinar. Op 1 maart is er een webinar geweest. In die webinar was er een link bij waar je die nog altijd kan nakijken. Nu, ik kan die nog altijd een keer doorsturen in principe. Het is via dezelfde link. Nee, de webinar is het via YouTube, dat het eigenlijk, of YouTube-kanaal dat het staat. Nee, maar de live... De live is inderdaad, is de link opgenomen. Nog inderdaad niet toegekomen. Ja, dat werd opgenomen, ja. Maar ik heb dat nog niet ontvangen. En heb je de webinar kunnen bekijken? Dat was iets anders. Dat was iets anders, ja. Ik dacht dat de link was naar die... Was een webinar en ik ga misschien jullie nog een keer de link doorsturen, dat je dat nog een keer kan bekijken, waar dat eigenlijk ten eerste de werking van de woonmaatschappij nog een keer, de missie en de visie nog een keer werd uitgelegd. Hoe dat uiteindelijk het organogram bestaat van Thuis West. Dan een toelichting van wat er allemaal moet gebeuren rond het CIR, rond de toewijzingsreglementen. En dan ook nog een keer kennisname van het huishoudreglement. Dus eigenlijk alles werd nog een keer toegelicht. Maar ik ga vanavond nog de link doorsturen die je nog een keer kunt bekijken. Dank u wel. Meneer Koopman. Ja, dank u voorzitter. Ik vond, ik heb die video bekeken, dat was inderdaad op YouTube. Ik vond dat een heel duidelijke toelichting. Natuurlijk, ja, en dat is eigenlijk geen onderwerp van vanavond, maar dat, ja, die ganse aanpassing en dan die 5-10-regel is op zich niet zo heel gunstig. Of er zitten er mogelijk toch een aantal knelpunten in. Dus ik denk dat die evaluatie van die lokale toewijzerreglementen, dat wel een heel belangrijke zal zijn. Wat is nu effectief de impact van die beleidswijziging van de Vlaamse regering? Nu, een ander punt die daar aan staat, en dat was bijna op het einde van die video, dacht ik. Zat er daar ook, of het stond in de documenten, ik weet het niet meer, er stonden daar ook cijfers in. Hè, want iedereen moet nu opnieuw zijn inschrijving bevestigen in dat centraal inschrijverregister. Dat betekent als mensen dit niet doen, dat ze eigenlijk niet meer op die lijst staan. Dus voor een aantal mensen, dat zal die lijst uitzuiveren. In die zin, als je nog op een lijst stond of op meerdere lijsten stond en dat wordt opgekuist, is dat een goede zaak. Anderzijds denk ik, een aantal mensen die daar niet zo vaardig mee zijn... Dat wel de kans bestaat dat die van die lijst verdwijnt zonder dat de vraag opgelost is. En in Staan hing dat over 152 mensen die op die lijst stonden, waarvan dat er toch de helft, 74, die moeten nog stukken aanleveren. Hey, dus vooraan was dat wel meer dan enkel een keer bevestigen. Maar ik had begrepen dat er ook ondersteuning was vanuit vrijwilligers om die lijst mee, of die mensen op te volgen, te ondersteunen, zodat dat in orde komt. Dus, om te antwoorden op beide vragen inderdaad. Dus inderdaad, die evaluatie gaat heel belangrijk zijn. Maar het was eigenlijk wel de bedoeling om heel snel te kunnen schakelen. Want in principe staat ook in de regelgeving dat 20% eigenlijk van de toewijzing moet via versnelde toewijzing gaan, via pijler 2. En zolang dat de reglementen niet goedgekeurd kunnen worden, kunnen ze daar niet van start mee gaan eigenlijk. En het is toch wel belangrijk dat die vriesperiode in allen tijden zo kort als mogelijk kan gehouden worden. Maar inderdaad, zoals ik ook aangehaald had, zal het... Het moet een uitwijzing in de toekomst eigenlijk, na evaluatie, of dat kan bijgestuurd worden. Betreffende inderdaad de inschrijving in het CIR, moet ik wel zeggen dat de procedure is wel eenvoudig eigenlijk. We hebben de software die ervoor gebruikt wordt, is op een heel eenvoudige manier, kan daarop ingelogd worden en ingevuld worden. Het is zo dat hier binnen de woondienst dat er een aantal avondopeningen zijn. Er zijn er nu al 3 geweest, eigenlijk, waarop eigenlijk, mensen kunnen ondersteuning krijgen om hun inschrijving te vervolledigen of om te herbevestigen. Eigenlijk. In eerste instantie wordt gekeken om de mensen die een stuk moeten aanleveren, eigenlijk, om dat wat voorrang te gaan behandelen. Dan is het vandaar uiteindelijk, wordt het was voor eerst voorzien voor de 3 avondorganisaties. Het zijn er nu ondertussen al 6 sowieso in plan, al mogelijk zijn het nog 9. En het is inderdaad ook zo voor mensen die nog niet gereageerd hebben, dat wij nog een keer die mensen nog een keer proactief zullen zelf contacteren, zodoende dat ze toch een inschrijving kunnen vervolledigen. En dat kan. Je beschikt over die gegevens om die mensen te zetten. Niet dat de privacyregels dat tegenhouden om die mensen op te bellen. Je kan die zelf nog contacteren als dienst dan. Daar is inderdaad wel nog wat rond te doen. Het gaat van GDPR geweest, maar vanuit de woondienst zijn er mogelijkheden om die mensen te contacteren. Meneer Wellaert. Dank u, voorzitter. Een bedenking en een vraag. De bedenking is dat het toewijzingsreglement eigenlijk wel heel ingewikkeld is en moeilijk is om te begrijpen. Maar goed, het is een gemeenschappelijk standpunt van de verschillende gemeenten, dus we gaan zeggen dat het goed is. En ik hoop dat de mensen die daar moeten mee aan de slag gaan, dus dat inderdaad ook goed gaan toepassen.
Maar goed, het is niet eenvoudig om dat te lezen, denk ik, en om het goed te begrijpen. Het is niet meer zoals vroeger, staat een eerste of er staat een tweede of er staat een derde. Het is heel anders. Hè. Maar dan heb ik ook gelezen, op het einde van de tekst staat er daar ook iets van proefwonen. Dat is een vorm van begeleid wonen, als ik het goed begrijp. En er zijn daar 17 eenheden voorgesteld voor staden. Nee, dat is maximaal eigenlijk. Maximaal, dus, ja. Het is zo, dat behoort tot pijler 3 eigenlijk. En pijler 3, dat is maximaal 1/3 die mag toegewezen worden eigenlijk, of 33%. Wij hebben binnen het proefwonen eigenlijk, er is gekeken geweest eigenlijk, of alle gemeenten daaraan voldoen eigenlijk, volgens het aantal bejaardenwoningen dat die op ons grondgebied zijn, en naast eigenlijk ook mogelijk proefwonen eigenlijk, die binnen Midwest goedgekeurd wordt. En dat is eigenlijk een theoretisch getal, eigenlijk. Dat is 17, dat is maximum. En dan voldoen we nog altijd aan de regel dat we niet aan de 33% komen eigenlijk, voor toewijzing voor de pijler 3. Of vandaag eigenlijk is het zo dat wij 2 plaatsen toegewezen hebben, of gekregen hebben eigenlijk, voor het proefwonen. Ik denk dat er 1 van effectief ingevuld is. Dus maar vandaag zijn er, hebben we 2 plaatsen toegekend. Er is ook zo eigenlijk rond de woningen in de Vaagse Pelikaanstraat eigenlijk, dat er daar inderdaad met kerststeden gesprekken zijn eigenlijk, eventueel om ook wel een aantal van die woonentiteiten te kunnen inzetten voor begeleid wonen. En dat zou dan eigenlijk ook in het kader van proefwonen kunnen ingesteld worden. Ja. Als ik het goed begreep, want dat ging mijn vraag zijn, hoeveel zijn er nu effectief proefwoningen? 2. Maar er zijn er 2 eigenlijk toegekend, maar er is 1 ingevuld. Waar is dat dan juist? Als ik goed, is dat in het Engels of Aris, denk ik. Aan het Engels of, denk ik, dat dat zou moeten Aris zijn. Ja, ik zou moeten navragen, eigenlijk. Ja, uitgelaten weer. Ja. Meneer Van Isakker, ik ook nog. Ik heb niet alles genoteerd, dat het intern huurreglement nog in ontwikkeling is, maar ik weet, stond er daarbij wanneer dat bedoeld is, dat dat dus zou uitgewerkt zijn? Ja, ze maken daar nu waar van eigenlijk. Ik veronderstel dat dat zo snel mogelijk zal gebeuren eigenlijk. Nu, dat zal voorkomen inderdaad binnen de bestuursorgaan van Thuiswest. En dat moet dan eigenlijk ook wel goedgekeurd worden. Nu, moest dat document klaar zijn, zal ik zeker niet nalaten om het ook jullie te laten verspreiden. Maar het is wel de bedoeling om daar snel werk van te maken. Hè. Maar er staat geen datum op het project. Kunnen we dan overgaan naar de stemming van dit punt? Dit punt is unaniem goedgekeurd. Punt 19 hebben we gehad. Dan gaan we over tot punt 42. Goedkeuren van wijziging gemeentelijk reglement in zaken registratie en belasting leegstaande woningen en gebouwen. Dit punt wordt toegelicht door de burgemeester. Ja, in het reglement stond er dat er dus een vrijstelling kan bekomen worden voor renovatiewerken, maar in de tekst stond er textueel ook daaronder dat er sprake was van sloopwerkzaamheden. En dat zorgde ervoor dat er dikwijls een onduidelijkheid was dat ze interpreteerden dat ze ook een vrijstelling konden krijgen voor sloopwerkzaamheden, maar dat is dus niet. Het reglement slaat wel degelijk enkel op renovatiewerken, nee, met een maximumtijd van 3 jaar. Dus om die onduidelijkheid bij de mensen, als ze het reglement lezen of dan een bezwaar willen indienen, ze hebben het reglement opgevraagd om een bezwaar in te dienen, denk ze dat ze daar een rechtsgrond hebben om dan een bezwaar in te dienen en hun heffing niet te hoeven betalen. Dus hier is het enkel textueel het woordje rond sloopwerkzaamheden die geschrapt wordt om het iets duidelijker te maken. Voor de rest verandert er niks aan dit reglement. Zijn hierover vragen, opmerkingen? Nee. Dan kunnen we overgaan tot de stemming van dit punt. Dit punt is unaniem goedgekeurd. Hiermee kunnen we de gemeenteraad afronden en overgaan tot de OCME-raad. Punt 42, goedkeuren vorige verslag, openbare zitting. Zijn hierover vragen of opmerkingen? Nee? Dan kunnen we terug overgaan tot de stemming. Ook dit punt is unaniem goedgekeurd. Dan is er nu tijd voor Varia. Zijn er variapunten? Meneer De Pla?
Goedenavond iedereen. Graag zou ik nog even willen reageren op het bericht dat onze burgemeester deze week door het parket gedagvaard werd wegens belangenvermenging. Ergens eind 2021 lazen we met Hans de gemeente Staden in de krant van West-Vlaanderen dat de mogelijkheid bestond dat onze burgemeester zijn functie zou hebben gebruikt hebben om lucratieve vastgoeddeals te sluiten. Dit kwam als een donderslag bij heldere hemel hier. Daarom besloten we met de voltallige oppositie om een audit aan te vragen bij Audit Vlaanderen. En daar schreven de onderzoekers in hun rapport dat er naar hun mening minstens sprake was van schijn van partijdigheid en belangenvermenging. Wij als N-VA Staden samen met onze collega's van de CD&V vroegen toen de burgemeester om een deel van zijn bevoegdheden, namelijk onder andere ruimtelijke ordening, in te leveren. Hier is de burgemeester toen niet op ingegaan. Intussen, deze week, heeft de burgemeester een dagvaarding van het parket in de bus gekregen. Net zoals iedereen zijn we ervan overtuigd dat iedereen onschuldig is tot het tegendeel wordt bewezen. Een eventuele veroordeling zou in de eerste plaats niet alleen een zware domper zijn voor onze burgemeester, maar zou ook negatief afstralen op onze gemeente en in de politiek in het algemeen. Als politici moeten we er juist voor zorgen dat de burgers vertrouwen hebben in de politiek. Daarom vragen we in deze zitting aan onze burgemeester om tijdelijk een stap opzij te zetten, zoals collega meneer Dumaré van Oldenburg, en dit in het belang van de algemene gemeentewerking. Burgemeester, wil u reageren? Ja, kort, misschien over de audit. De meerderheid heeft daar ook om gevraagd, samen met de oppositie, om die audit aan te vragen. Ik snap dat u uw vraag herhaalt, maar ik zal hetzelfde blijven herhalen, net zoals dat ik gecommuniceerd heb in het begin van de week, dat ik mij als burgemeester zal blijven inzetten om de inwoners van deze gemeente te dienen tot nader orde. Dank u wel. Nog iemand die wil reageren? Meneer Willaert? Nee? Zijn... Meneer Verhoeven. Dank u wel. Verleden week zijn er verschillende berichten verschenen in de pers over het tijden en correct doorsturen van verkeerswijzingen in de gemeenten. De vraag is nu, hoe gaat staan daarmee om? Voor de GPS'en naar de centrales naar ze doorsturen. Omdat ze veel hulpdiensten is verkeerd draaien en dat ze niet weten waar naartoe. Werken met die sanctioneren en nieuwe verkeerswijzingen binnen de gemeente. En dat je daarover dat gaat. Als het gaat over GPS, aangestuurde toestellen en dergelijke, dan is het zo dus dat als er wijziging is, dat altijd wordt doorgegeven aan een centrale waar dat allemaal samenkomt. Maar als het gaat over de hulpdiensten, bij iedere tijdelijk verkeersreglement, bij ieder evenement, rijrichting die verandert. Ik denk bijvoorbeeld ook aan de Guido-Gezellenstraat, de brand die daar is geweest. Ook al zo'n dingen worden aan zowel ambulancediensten en dergelijke gebriefd, zodat als ze een aanrijroute moeten hebben, dat ze daar ook mee rekening kunnen houden. Dus dat wordt altijd heel tijdelijk gecommuniceerd van met dat er een wijziging is. Ook onze brandweermensen weten ook altijd ruim op voorhand dat er effectief een evenement is, dat er een straat is afgesloten of dat er een wijziging is. Dus dat gebeurt wel heel zorgzaam door onze diensten, ja. Naar de GPS-centrale, zo lang duurt dat? Omdat dat duurt een jaar voordat dat doorgegeven wordt. En daarom was er een beetje verkeersprobleem daar rond. Maar dat was een algemeen artikel. Ja, het is een algemeen, dat is niet een artikel over staan. Nee. Ik weet dat als er een wijziging is van een of ander verkeersreglement, dat heel snel onmiddellijk doorgegeven wordt aan de juiste instanties. Hoe lang dat dan duurt vooraleer dat in het GPS-programma is opgenomen, dat is een ander verhaal. Ik denk wel bijvoorbeeld een programma zoals, ik weet niet of ik reclame mag maken, maar Wijs of zo, gaat veel sneller dan een ander GPS-programma. Waarom? Omdat de gebruikers zelf dingen melden. En als er veel meldingen zijn, gaat dat automatisch sneller aangepast worden. Dus traditionelere GPS-systemen die gaan een langere tijd overdoen voor die aanpassingen. Maar het wordt wel gemeld per direct eigenlijk als er een wijziging is. Wat betreft onze diensten. Okay, ik weet niet hoe dat zit, uiteraard. Ja, andere gemeenten. Dus dat dan hier is het gedreven vooruit. Ja, dat is goed, oké. Meneer Van Isakker. Ja, dus ik heb het evaluatieverslag van de zomerwerking 2023 doorgenomen. Ik wil voor eerst een dikke pluim geven aan de opmaker van de tekst. Er staat nog eens geen auteur bij, ik vind dat wel jammer. Het is een heel degelijk werkstuk met heel concrete conclusies en werkpunten. Ik heb wel iets gezien op bladzijde 21, dat waarschijnlijk niet helemaal juist is. Er is daar sprake van een uitgavenkrediet van het budget voor 2023 van 106.610 euro.
Ik weet niet wie dat eraan komt. Wat zei je, 21 van de raad? Ja. Is het verkeerd doorbetaald? 29.000 jobs dan? Ja. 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 En het gaat dus in die kolom, dat is omschrijving, uitgavenkrediet. Als je alles samentelt, kom je inderdaad niet aan 106.610. Dat scheelt 19.000 of 20.000 euro. Ja. Ja. Nu, dat is een klein puntje. Dan heb ik op pagina 14 gelezen dat 160 van de 790 unieke kinderen die deelnamen aan de speelpleinwerking van Zoeber in Hooglede afkomstig zijn van Staden. Dat is meer dan 20%. Ja. Bovendien werden er op de zomerwerking van Staden, als ik het goed gelezen heb, slechts 252 unieke kinderen geteld. In de veronderstelling dat er geen kinderen zijn die deelnemen aan beide werkingen, betekent dat bijna 40% van de Stadense kinderen die deelnemen aan een zomerwerking dan in Hooglede doen. Nu, mijn vraag is, hebben jullie er zicht op hoe die kinderen die naar Zoeber gaan verdeeld zijn over de Staatse deelgemeenten? Zijn dat vooral mensen aan de Nieuwkerk of ook van Staden of Westrozebeke? Dat staat hier niet in, maar ja, dat zijn inderdaad meestal de kinderen uit de Nieuwkerk. Ook door doordat niet de volledige vakantie in de Nieuwkerk is, zijn er ook wel meer. En ook omdat, blijkbaar is het heel in trek. We doen ons best. Maar dat is misschien een puntje naar later toe. Ja, om, dat is ook de vraag om dan natuurlijk. Om een keer goed te denken op een centralisatie. De volgende vraag is natuurlijk, weten jullie of er door Hooglede naar de motivatie bij die ouders gevraagd werd? Weten jullie waarom dat die ouders hun kinderen naar Hooglede sturen? Of hebben jullie daar contact mee met Hooglede? Ja. Het is natuurlijk ook een volledig vernieuwd speelplein. Het is heel wat animo. We kunnen er alleen maar aan werken hier om, als we kunnen, centralisatie verkrijgen, maar... Allee, alleen nog altijd gevoelig, kunnen ze het budget dat nu verdeeld wordt over de drie speelpleinen op één speelplein richten. En dan zal dat wel een heel groot verschil maken om hier een tweede Zoeber te krijgen. Allee, ik ben ervan overtuigd. Nu, ja, er gaat heel veel, maar aan de andere kant, ja. Ik denk dat de ouders altijd geen, verwachten... Er staat ook geen plan om die kinderen terug te winnen, want ik heb die in de notendop staan er heel wat conclusies, maar er is geen verwijzing naar kinderen meer naar Staden brengen die naar Hooglede gaan. Ik denk dat gewoon het vernieuwde plein is. En dat ze ook een keer misschien de moeite moeten doen om een keer te komen kijken naar de centralisatie hier is in Staden. En ze doen er echt ook wel hun best met extra uitstappen, met een tienerwerking. Ja, en ook gewoon de capaciteit in Staden. Heel dikwijls van de datums die je invult, als je niet de dag zelf inschrijft, dan is er geen plaats meer. Dus mensen moeten ergens naartoe. Er is een inschrijving, maar je mag altijd nog 's middags komen, maar 's morgens toe komen. Het hoeft niet, hè. Dat was alleen in corona. Dat je, je kunt je ook vooraf inschrijven. Over de dagvlinder, hè. Het gaat alleen over de speelpleinwerking. Ja, het gaat ook dit jaar. Maar voor de kleuters, moet je wel inschrijven. Dagopvang, dat klopt. Maar speelpleinwerking mag je nog de dag zelf toekomen, eigenlijk. Dit jaar hebben ze ook gekeken voor eigenlijk opvang vooraf en na, tot van 7 uur tot 6 uur. Dat je niet naar de dagopvang, naar de BKO zou moeten. Het is wel dezelfde, de animators staan erbij. Het wordt echt wel goed bekeken. Dus ja, ik vind ook, mag dat wel zeggen hier, als ons niet kijkt naar, vind ik wel, ze moeten ook een keer de moeite doen om een keer naar Staden hier in de centralisatie te komen kijken. Het is een heel mooi plein. Het bos erbij, ze doen echt hun best voor animatie. Nu, het inschrijven voor BKO zal er wel een stuk mee te maken hebben, want ik veronderstel dat er ook mensen zijn die kinderen hebben in beide leeftijdsgroepen. Gaat ook niet twee plaatsen doen. Niet? Als het volzet is in BKO, ga je niet je kind dan naar Staden doen, en je lager schoolkind naar Staden doen en je kleuter ergens anders naartoe doen. Ik weet niet in Zoeber of dat je daar ook al zo vroeg mag doen. Dat weet ik nu wel niet. Dat weet ik dan niet. Geen overleg met Hooglede, Dat is ook van de gemeente, Jan. Ja. Na de smiddags weet ik ook niet hoe of dat ze maaltijd aangeven of zo. Dat kunnen we een keer bekijken. Maar ik zeg nog een keer, van ons uit is het wel
moet me bijna gaan naar centralisatie dan om een evenwaardige spierpleinwerking aan te kunnen. Mag de burgemeester nog reageren? Ja, ja. Ah, dank u. Ik kreeg hier al een lichte paniekaanval. Het ging over centralisatie van speelpleinwerking. Ja, ik weet het. Ja. De mensen. Ja, wel, want we moeten ook wel een beetje de historiek zien. Waarom zijn bepaalde ouderen op een bepaald ogenblik richting hoogleden getrokken? Dat was deels toen ook door die centralisatie. Waarom? Omdat er daar een negatieve tendens hier was rond die centralisatie. En je ziet ook, de praktijk leert ons, dat mensen die verplaatsing niet doen richting Staden van het Oost-Nieuwkerk. En je kan daar een mening over hebben van ze moeten een keer komen kijken. Het gebeurt gewoon niet. Ze gaan inderdaad naar hoogleden. En ik denk de uitdaging zal zijn om die speelpleinwerking zo kwalitatief mogelijk te maken, maar maak niet opnieuw diezelfde fout om dan nog meer te gaan centraliseren. Houd dat zo dicht mogelijk bij de kinderen zelf en dat is dicht bij de kerktoren, dat is in de deelgemeente. Nee, als je centraliseert, ga je net hetzelfde teweeg brengen. Ja. Ik wil misschien toch wel nog een keer tussenkomen in verband met centralisatie enzovoort. Allee, ik denk als we zien op onze... Wat ons betreft als beleid is het de bedoeling om het decentraal te blijven aanbieden. Ik wil dat nog heel duidelijk stellen. Het is niet de bedoeling dat we plots weer gaan centraliseren. Het is op een bepaald moment in de zomer, wanneer we echt aan capaciteitsproblemen geraken om aan mensen te komen, gaan we dat inderdaad een korte periode centraliseren. Maar nogmaals, ik blijf erbij. En het is heel jammer hoe dat in het verleden, heel dat debat rond de centralisatie verlopen is. En we hadden daar als jong bestuur ook zeker boter op het hoofd met betrekking tot de communicatie. Als die communicatie helemaal anders had gelopen, onze doelstelling daar, ik spreek over bijna 12 jaar geleden, was om een Zoeber in Staden te organiseren. Met, door de tijd, investeringen op een mooie centrale plaats waar dat er heel wat kon gebeuren, waar dat je al je animatoren kon centraliseren en waar je een aanbod kon creëren waardoor het misschien veel evidenter zou zijn om zelfs de kleintjes in te schrijven en dat ook de grotere, zoals dat ze nu ook mogen komen, dat daar een aanbod is. Dat was de oorspronkelijke bedoeling. Maar we hebben dat op vlak van communicatie volledig verkeerd aangepakt. De zomer stond voor de deur. We hebben toen die communicatie losgelaten. Maar dat was niet klaar. Dat was niet, we hadden dat bijvoorbeeld 2 jaar later in onze bestuursperiode moeten doen. Eerst goed voorbereiden, een locatie, deftig uitbouwen met tal van leuke speelpleinen, elementen, noem maar op. Dan hadden we een even groot effect gecreëerd als een Zoeber. Je moet ook niet vergeten, een Zoeber heeft een werking van 30 jaar. Je mocht dat niet vergeten, 30 jaar hebben ze daar een Zoeberwerking, waar dat je inderdaad monitoren hebt, dat is bij wijze van spreken, like Giro, dat jaar na jaar jonge mensen zijn die daar op het plein staan. Dus die Zoeber is iets dat uitgebouwd is door de jaren heen. En dat was, en ik meen dat ook nog altijd, als jong bestuur toen, onze doelstelling om zoiets in staan te creëren. En als je dat ziet, had dat een kans gekregen en hadden we daar beter over gecommuniceerd en dat misschien niet direct willen invoeren, dan ging dat misschien wel gelukt zijn. Want ik ben er zeker van dat de afstand van hoogleden ten opzichte van Oost-Nieuwkerk en omgekeerd Oost-Nieuwkerk ten opzichte van Staden niet zoveel verder is. Inderdaad, vanuit Oost-Nieuwkerk is de beweging rapper naar Roeselaar gemaakt dan naar Staden. Maar ik ben ervan overtuigd, hadden we toen dat anders aangepakt, dan hadden de mensen die nu naar de Zoeber gaan vanuit Oost-Nieuwkerk zeker ook bijvoorbeeld, als dan die locatie van onze Stadense Zoeber, hadden zeker ook de moeite gedaan om zich vanuit Oost-Nieuwkerk te verplaatsen. Maar nogmaals, ik blijf dat hier herhalen, want ik wil dat toch belangrijk aangeven. Het is onze bedoeling om dit decentraal verder aan te bieden, behalve een korte bepaalde periode waarin we echt tekort zitten aan mensen. En als ik dan kijk naar de locaties waar we keer op keer voor kiezen, dan zijn dat ook locaties die wel wat in zich hebben. Als je ziet hier in Staden, heel het speelbos dat ze kunnen gebruiken, de locatie van de Giro. Ook in West-Roosbeke is dat toch wel een site waar dat er wel wat aanwezig is voor zowel de hele kleintjes als de iets grotere. En Oost-Nieuwkerk ook, met de site in de Brabantstraat en dergelijke. Denk allee, dat we zeker ook op dat vlak, en zeker ook van begeleiding niet moeten onderdoen. Dus het is onze doelstelling inderdaad om de werking zoals die verder nu positief wordt geëvalueerd, verder te zetten. Dus dat wil ik namens het bestuur toch nog wel een keer zeer benadrukken. Mevrouw Van Wallenhem.
Ja, ik wil gewoon nog een keer toevoegen. Als het gaat over de locatie zoals de Zoeber, en die gaat er toch wel een stevig budget moeten tegenaan gegooid worden. En veel meer dan hetgeen dat er nu geïnvesteerd wordt in de speelpleintjes. Allee, dat is een prachtlocatie waar dat de Zoeber doorgaat. Natuurlijk, hier in Staden zitten we een beetje met nadeel dat we heel veel kleine speelpleintjes hebben. Maar als we ooit één mooi groot speelplein willen, ja, dan gaat er toch flink moeten geïnvesteerd worden, jaar na jaar. Ja, natuurlijk, allee, dat is iets, als je daar zou voor kiezen, heb je dat niet in 1, 2, 3. Hè. Dat was onze doelstelling ook, om daar dan ook volop voor te gaan. Goed, dat is dan niet van de grond geraakt, omdat daar ook geen draagvlak voor was op dat moment. Maar als je bijvoorbeeld ziet naar een city dat je hier in Staden hebt, ja, de city van Giro is een immense city die in de zomer heel vaak niet gebruikt wordt. Waar zij ook heel tevreden over zijn dat er een inkomsten is voor de vereniging. Dus die city, zeker ook met het bos en al die er nu bij komt, bijna een 3 hectare bos extra, om in te ravotten en te spelen, ja, die city heeft wel wat in zich. Dus met nog wel elementen aan toe te voegen en daar rond nog wel wat attractieve elementen toe te voegen, ja, kan dat misschien wel ooit een city zijn. Maar dan denk ik wel dat we het op vlak van communicatie, op vlak van het zoeken naar een draagvlak, helemaal anders moeten aannemen of aanpakken als in het verleden. En als ik voel, of als wij voelen, dat daar ooit nog eens een draagvlak voor zou zijn om echt te investeren in één locatie, waarom niet om daarover na te denken? Hey, maar op dit moment zien we niet in, behalve op vlak van capaciteitsproblemen, waar we ook echt wel moeten naar kijken of we daar voldoende mensen vinden in de zomer, want dat is geen evidente oefening. Dat zou nog de enige reden zijn om samen het debat aan te gaan. Maar nogmaals, als we daar ooit nog over spreken, ja, dan moeten we dat op een heel andere manier samen met de ouders aanpakken. En dan denk ik wel dat dat een draagvlak zou kennen. Maar bon, dat is niet voor morgen. Ja, nog heel kort. Ik denk dat we vooral ook niet te heel hard moeten altijd kijken naar Zoeber of proberen in Zoeber te... Allee, we zijn sterk genoeg ook aan Staden. Als Staden, en dat doet niets af van de... Dat we dan zijn hoogleden ook goed doen. Maar ik denk dat we vooral moeten, als we zoiets doen, dat we moeten iets ontwikkelen die goed is voor de Stadenaars, die op maat is van de Stadenaar. En dan zal dat goed zijn. En dat zal gecombineerd zijn met verwachting van ouders, van kinderen, van locaties die we ter beschikking hebben. Maar voor mij gaat het niet van, we moeten hier een Zoeber neerzetten, ook in Staden. Ik denk dat we iets kunnen maken die echt de identiteit van Staden vertegenwoordigt. En dat zal anders zijn. Maar het zal minstens even goed zijn en misschien zelfs beter dan Zoeber. De Sloeber, ja, voilà. Meneer Van Isakker? Ja, ik wil je nogmaals een nadruk op leggen. U zegt altijd, bosspelen is ook behoefte aan ruimte voor pleinspelen. En ik zeg, allee, de masterplan Sint-Jan ziet er niet goed uit, hè, voor speelpleinen. Er is geen speelweide. Allee, ik blijf de nadruk op leggen, er is behoefte aan speelruimte, niet alleen in het bos. Maar meneer Van Isakker, moet u één niet zo opwinden. Maar ja, ik ben een beetje wekkerachtig vandaag. Wat bent u? Wat bent u? Grapje, wekkerachtig. Wekkerachtig? Maar ik heb er nooit van gehoord. Dacht hij zei winder. Maar blijf op dezelfde nagel kloppen. Ik weet... Want de Giro-meisjes, dat wordt allemaal ik weet niet of u hier een keer achter de huidige Giro-lokalen van de Giro-meisjes bent geweest. Daar is een gigantische open ruimte waar ze kunnen spelen en ravotten. En die nu nog. En die wordt ook zo in het plan ook vastgesteld, naar de toekomst toe. Is dat geen parkzone? Die parkzone blijft de parkzone, een hele open ruimte. Alles wat daar op vandaag nu open is, blijft in de toekomst. Wordt ook zo bestemd in het nieuwe masterplan City Sint-Jan. Dus je hoeft daar zich geen zorgen te maken. Als wij rond de speelbos zitten, want daar verwijs ik naar, dat noemde ik ook zo. Als we extra ruimte kunnen vinden, nogmaals, gaan we daar ook verder op investeren. Dat is een zeer boeiende ruimte langs de Vrijbosroute, langs de Giro. Maar dan gaan we ook verder, als we daar opportuniteiten krijgen, gaan we verder kijken om daar gronden aan te kopen. Ook inderdaad, zoals dat ik daar straks zeg, ruimte om attractieve elementen aan toe te voegen, waar dat je kunt spelen enzovoort. Maar de open ruimte die hier zeer waardevol is, die wordt verder zo gehouden zoals die op vandaag is. En zal nog een klein stukje uitbreiden, zelfs als dus de Giro verhuist hier naar de overkant, naar de nieuwbouw, zal de ruimte van de Giro, het plein, ook toegevoegd worden aan het park. Dat blijft ook open. Het enige dat behouden blijft, is het laatste
hoekgebouw, dat nieuwe gebouw naast de talu, de beton die daar nu ligt, de betonvloer, de fundering die, de betonvloer die daar nu ligt, dus dat wordt behouden om eventueel een picknickbank op te zetten en het gebouwtje daarnaast, omdat dat nog het meest recente is. Maar al de rest, de andere, van met dat de verhuis is, gaan we dat afbreken en gaan we die open ruimte, waar ze nu spelen, toevoegen aan, aan de open ruimte, waar dat ook nu de hangmatten hangen, waar je kunt lekker en aangenaam verpozen. Dus dat zal zelfs nog wat ruimer worden. Dus dat wordt ook bestemd en herbevestigd in het nieuwe plan. Wat dus, voor mij is dat nieuw? Maar u bent daar toch al een keer naartoe gekomen, dus u hebt die plannen toch al gezien. Ja, maar er was altijd sprake van park, park, park. Ik dacht, ja, er zal 1000 fonteintjes zijn, dat er geen speelruimte is. Nee, nee. De bedoeling van het park, de zone daar, is een ruraal park. Hè. We gaan dat niet aanleggen met paadjes en met kortgemaaid gras en met haagstructuren. Nee, dat gaat een park zijn die zeer ruraal zal gebeuren. Waar dat je bloemen hebt, waar dat je van alles, maar waar dat je vooral ook kunt ravotten en spelen. Dus dat zal een... Ik ga je een keer inviteren. Gaan basketjes aan. We gaan een keer samen gaan spelen daar, hè, Mark? Ja, maar ja. Maar ik neem op je woord, want ik had dat altijd anders begrepen. Ik denk dat er veel mensen hier zijn die dat... Maar bij herhaling op nadruk gelegd dat er niet alleen in het bos moet gespeeld worden. Want er wordt verwezen naar dat bos aan de Ippenstraat, maar daar moet je niet aan spelen, want de boompjes zijn helemaal zo hoog. Ja, maar goed, er is daar nog wel wat bos, maar goed. Ja, ik weet wel, maar ja. Er zal voldoende ruimte zijn, Mark, om te spelen... we gaan samen onze korte broek aantrekken van de zomer en we gaan daar een keer een spelletje spelen. Maar wel bij daglicht, alsjeblieft. Ja, maar ik zou dat niet doodvallen, want ik ben een beetje van jaren al. Ja. Ik zal voorzichtig omgaan met u. En ik ga eerst gaan zoeken. Zijn er nog variapunten? Meneer Wellaerts. Dank u, voorzitter. Ik ben een trouwe wekelijkse bezoeker van de woensdag voormiddagmarkt in Oost-Nieuwkerken. En sinds de verkeerde inrijrichting van de Zellestraat, het omdraaien van de dinges, doet men zeer erg zijn beklag dat de verkoop drastisch gedaald is. Ja goed, wat gaan jullie daaraan doen? Ik verwacht nog niet direct een antwoord, maar ik zou toch willen hebben dat het schip in het college een keer goed over nadenkt wat dat men daaraan kan doen. Is er al iemand die wil reageren? Het is een proefopstelling, dus we gaan dat evalueren met al zijn aspecten die daarbij komen kijken bij een evaluatie. Dus dat is ons ook bereikt, als dat effectief zo is. En als dat daaraan ligt, ja, dat laat ik in het midden. Dat is een gevoel die de bepaalde Mark Kramer heeft. Of dat waar is, dat weet ik niet. Maar we zullen, als de evaluatie gebeurt van de tijdelijke proefopstelling, zullen we dat ook meenemen. Voilà. Ja. Ik denk niet dat één marktkamer is. Ik ben al door twee aangesproken. Er staan er maar vier. Het zijn er twee die mij aangesproken hebben. Jullie hebben zelf een eigen personeelslid die rondloopt. Ik denk dat je dat ook... Nu, ik hoor dat je zegt dat je al op de hoogte bent van dat. We zijn nog maar een maand ver. Ik zou toch voorstellen dat we dat geen 6 maanden aanhouden. Dat er een oplossing... Ja, of er moet gesproken worden met die marktkamer. Ik weet, het is een proefafstelling. We zijn nog maar een maand ver. Maar het zou toch niet leuk zijn voor die marktkramers en dan in tweede instantie de bevolking die er naartoe gaat, dat het 6 maanden zo blijft. Dat zou ik niet doen. Ja, maar het is dus ook nergens niemand die zegt dat het effectief, als er een minder bezoek is, dat het daaraan te wijten is. Dat kan een gevoel zijn van het ligt daaraan, maar wie gaat zeggen dat dat daaraan ligt? Hè? Dus dat is... dat is een beetje, ja, ik weet niet hoe dat je dat moet meten, maar als we een proefopstelling doen... Wat zou de motivatie zijn dat het niet daaraan ligt? Want er is anders niks gewijzigd. Ja, maar goed, het kan ook een kalmere maand zijn. Ik zie dat ook in mijn eigen zaak. Is het in deze maand ook kalmer geweest? Hey, dus goed, al wat ligt dat dan? Er zijn verschillende elementen. Is dat een toeval? We zullen dat zien. Daarom dat je ook een langere periode in evaluatie, om een goede evaluatie te doen, moet je een langere periode hebben. En we gaan niet heel de keer communiceren dat we dat stuk zo lang gaan doen en dan dat stuk zo lang. Ja, we moeten ons daar ook een beetje aan houden. Anders wordt dat ook een hele heksenketel natuurlijk. Hè. Maar nogmaals, het marktgebeuren blijven we verder vanuit de gemeente sterk ondersteunen.
Op allerhande manieren. Er is volgende week Week van de Markt. Daar gaan we ook de nodige rugbaarheid aan geven en de communicatie voor voorzien. Maar nogmaals, het is ook zo dus dat een nieuw verkeersreglement, je moet ook de mensen de tijd geven om een nieuwe route te vinden. Hè. Dus dat kan zijn inderdaad dat de eerste maand dat dat misschien minder is, omdat mensen op hun weg vinden. Maar na de tweede maand gaan ze misschien wel hun weg vinden. Dus allee, dat kan niet dat dat daar aan ligt. Ik ga dat niet zeggen dat dat daar niet aan ligt. Maar om te stellen dat het enkel daar aan ligt, ja, dat vind ik dan ook niet correct. Dus we zullen evalueren, we zullen de markt verder, het gebeuren die we daar dierbaar zijn, verder ondersteunen op allerhande manieren. Maar zomaar ja, een proefopstelling nu plots onder de bolder omkeren is ook geen goede zaak natuurlijk. Hè. Ik heb dat niet voorgesteld. Ik heb voorgesteld om na te denken over hoe dat het zou kunnen dat de verkoop daalt. Dus ja, dan zal het wel juist zijn, denk ik. Ik zou daar niet te veel aan twijfelen. Ik denk dat het de opdracht is om een keer samen te zitten met die mensen en te zien hoe dat kan een oplossing zijn. Maar allee, meneer Willaert, ik zeg ook niet dat u dat zo zegt, maar ik zeg net, het is nog maar een maand ingevoerd, de proefopstelling, de wijziging. Ik zeg ook, het kan even goed zijn dat mensen hun weg moeten vinden en een keer dat ze hun weg moeten vinden, dat dat dan die verkoop ja, wel waar, weer... Welke weg moeten gevonden worden? Normaal reeds. U zegt dat de min verkoop te wijten is aan een wijziging in de Guido Gezellenstraat. Zijn ja? De marktkramers. Zijn de marktkramers, oké. Maar u vertaalt dat hier. Maar voor hetzelfde geld, een keer dat dus mensen moeten een nieuwe weg vinden om tot aan de markt te gaan. Dat is blijkbaar het probleem volgens de marktkramers. Juist, hè? Dus ja, ze hebben een mindere verkoop, zeggen ze. En dus wijten ze dat aan een wijziging van het verkeersreglement. Dus als er net iets geregeld is, moet je ook de tijd nemen en geven aan de mensen om hun weg weer te vinden. En de weg is dus niet via de Guido Gezellenstraat, maar dus via de lichten richting de kerk. En dan gaan zij ook weer hun weg vinden. Dus mensen moeten misschien, ik zeg misschien, ik heb niet de waarheid in pacht op dat vlak, hun weg vinden en dan gaat die verkoop misschien wel weer aanslaan. Hè. Maar wat dat wel is, in het kader van de Week van de Markt, en ik heb dat ook afgesproken met de diensten deze namiddag, ik kan u de mail tonen, heb ik opdracht gegeven om de marktkramers een keer algemeen in het kader van Week van de Markt uit te nodigen. En we hebben via mail al geconverseerd met elkaar, de marktkramers, ik ken die ook persoonlijk. Maar het is de bedoeling om goed van mens tot mens te spreken en marktgebeuren is een positief gebeuren, is een waardevol gebeuren, maar is nu natuurlijk onderhevig aan verschillende facetten in de samenleving die niet meer zijn zoals vroeger bijvoorbeeld, hoe dan mensen gaan kopen en zo, het koopgedrag en dergelijke. Maar we gaan hen zeker... want dat is zo. Hè. Ja, als je ziet hoe dat vroeger het marktgebeuren was, hoeveel marktkramers kwamen aan staden, ja, er was ook een heel andere tijd. Dus je kunt dat niet meer vergelijken met de dag van vandaag. Maar wat ik u kan meegeven, is dat we die marktkramers, waar ze ook staan, een warm hart toe dragen. En dat we, waar het kan, zullen helpen en ondersteunen. En we zitten daar ook in het kader van Week van de Markt mee samen. Meneer Gevaert. Of maand. Ik denk dat, zoals ik vorige keer gezegd heb, dat er het probleem eigenlijk is dat de Lepenstraat niet tegelijkertijd omgedraaid is. En nu is dat voor de mensen een hele toer. En dat ging een betere circulatie zijn, zowel voor de marktkramers als voor de bewoners van Sneekerken. En daarom is het jammer dat er niet in één tijd gebeurd is. We hebben specifiek gekozen om twee verschillende proefopstellingen te doen. Eén proefopstelling met de Guido Gezellenstraat. En dan straks is de proefopstelling gedraaid Guido Gezellenstraat met dan de Lepelstraat die gedraaid is. Dus binnen een maand of twee zal het dus wel de proefopstelling zijn Guido Gezellenstraat zoals op vandaag, in combinatie met een gedraaide verkeerswijziging in de Lepelstraat. Ja, blijf erbij, dat moest eenmaal gebeurd zijn. Dat ging veel beter geweest zijn voor iedereen. Maar goed, het zijn verschillende elementen dat we willen meten, ook met betrekking tot het sluipverkeer in de Lepelstraat. Willen we zien welke effecten dat heeft. Vandaar dat het belangrijk was, en dat is ook uitgewerkt met onze diensten, om het apart te meten. Een moment waar je enkel de Guido Gezellenstraat hebt en een moment waar je beide straten meet. Dus het is niet zomaar over één nacht ijs gegaan. Onze diensten zijn daar een lange tijd mee bezig geweest met een proefopstelling op te stellen. Dat is niet zomaar dat ze zeggen, we gaan hier een keer de borden draaien. Dus daar is over nagedacht. Weet je, ik heb dat vorige keer ook gezegd, maar blijf erbij dat... Maar dat is uw volste recht. Wat de oplossing is, waarom moet het dan niet? We gaan inderdaad niet in herhaling vallen. Zijn er nog andere variapunten, meneer Willaert?
Dank u. Ik had graag de stand van zaken geweten op dit moment wat dat in de gemeente beschikbaar of aanwezig is van crisiswoningen of crisisopvang. Ik weet niet of dat daar iemand een antwoord kan op geven. Ja, er is wel wat beschikbaar van crisiswoningen. Die zitten op dit moment allemaal wel vol. We hebben daar ook een samenwerking. Dus kom. Voor het ogenblik zijn er twee aanwezig. Dus twee in de Azaleaweg. In de Azaleaweg en de Karnestraat. En de Twintum. Ja, want het is een ander, is de Hoekvrie. Of in doorgangswoning. Nee, het is inderdaad de... Er is één woning in de Karnestraat, een appartement eigenlijk, op het benedenverdiep eigenlijk, op het Leesloers. Dat we hebben. En er is één van de bejaarde woningen eigenlijk die nu of vandaag eigenlijk beschikbaar zijn als doorgangswoning of als crisiswoning. En de vraag wordt inderdaad nog gesteld om ook nog een bijkomende woning eigenlijk... een bijkomende woning eigenlijk nog te voorzien voor doorgangs- of crisiswoning eigenlijk. Die Nazaria-weg en die Karnijsker, dat zit nu... Nu zijn die inderdaad bezet eigenlijk, ja. Ja, moet je ook wel rekening houden eigenlijk dat de problematiek vandaag is dat je mensen een opvang moet kunnen voorzien eigenlijk, maar dat door de krapte op de markt eigenlijk naar geschikte of naar woningen aan zich, dat het heel moeilijk is eigenlijk voor mensen om een andere woning te vinden. Een beetje luider. Dat het soms heel moeilijk is eigenlijk voor mensen om een andere woning te kunnen vinden in de beschikbare tijd binnen de 4 maanden, waardoor dat zij wel langere tijd binnen de doorgangswoning zitten eigenlijk om een geschikte woning te kunnen vinden. Dus we moeten daar inderdaad wel mee rekenen. En dat zal een probleem zijn die in de toekomst zeker niet zal vereenvoudigen. Dat zouden we met onze LOI plaatsen eigenlijk ook eigenlijk. Dus die zijn ook allemaal geschorst eigenlijk, omwille van het feit dat de mensen die wonen binnen de LOI ook geen geschikte woning vinden binnen de gestelde tijd. Dus, wacht, over wat heb je nu gezegd? De LOI-woningen, dat wij ook terug... Dat is een beetje hetzelfde eigenlijk. Dus die zijn ook eigenlijk geschorst. Die zijn nu ook op zich doorgangswoning geworden in C. Ook omwille van het feit dat het heel moeilijk is om woningen te vinden of geschikte woningen te vinden voor die mensen op de huurmarkt. Ja. Ik herinner me, in de vorige legislatuur huurden wij toch ook iets in de Sleedoren aan de kerk? Dat is plots gestopt. Dat is gestopt. Die samenwerking is gestopt, ja, omdat we op eigen initiatief dan hebben verder gegaan eigenlijk. Ja. Oké, dus en je zoekt nu een derde plaats nog? Dat is eigenlijk een thuiswest eigenlijk in deze. Oké, dank u. Zijn er nog variapunten? Nee? Dan wil ik jullie nog even herinneren aan de uitnodiging voor de volgende gemeenteraad die een uurtje vroeger zou starten. Met de informele gemeenteraad over de oever. En anders wil ik jullie bedanken voor jullie aanwezigheid en voor het meevolgen. En dan zie ik jullie inderdaad graag terug op donderdag 25 april. En wil ik jullie allemaal een vrolijk Pasen wensen. Hopelijk is het chocolademarkt.